Puki Takonta wordt georganiseerd door Levende Talen Papiaments. Dag kinderen, het boek dat we vandaag gaan voorlezen heet Hoe Anansi het Tumba Festival won. Dit boek is geschreven door Olga Orman en Johan Volkerijk. Kijk, hoe Anansi het Tumba Festival won. 8 lange danspoten heeft Anansi. Als hij in zijn web danst, dansen al zijn kinderen mee. Maar een mooie zangstem heeft hij niet. Hoe zingt hij? Hij heeft niet echt een goede zangstem. Als hij in zijn web zingt, rennen al zijn kinderen weg. Toch wil hij het Tumba Festival winnen. Daarvoor moet je de beste zijn met zingen en de beste met dansen. Zo goed dat iedereen meedoet. Dansen kan Anansi dus wel. Maar zo goed dat iedereen meedoet. Hij oefent en oefent. De muggen dansen met hem mee. Ze steken hem waar ze maar kunnen. Over zijn hele lijf begint het te jeuken. Anansi springt van de ene boot op de andere. Het ziet er geweldig uit. Uit de struiken klinken stemmen. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Het zijn de beste zangers van de wereld. De krekels. Wat een mooie tekst en wat een lekker ritme. En opeens breekt Anansi uit. Stop! Roept hij tegen de muggen en de krekels. Hij legt hem zijn plan uit. Anansi gaat naar de stad om kleren te kopen. Hij loopt over de kade en hij zwaait naar de schepen. Ja, hij gaat kleren kopen en hij zwaait. Klopt, daar gaat hij kleren kopen. En terwijl hij naar de winkel loopt, wat doet hij? Hij zwaait. Hallo, dag iedereen. Hij loopt over de kade en zwaait naar de schepen. Hij weet dat hij gaat winnen. Hij leert de tekst van het lied uit zijn hoofd. Hoe gaat het? Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Zwingend danst hij langs het water. In het warenhuis koopt Anansi een groot masker. Niemand mag straks zien wie hij is. Hij gaat zingen. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Anansi past een schitterend glitterpak. Hij danst voor de spiegel. Wie wil voor de spiegel dansen voor me? Wie laat zien hoe? Ja, iemand met een glitterpak. Wie heeft een glitterpak? Oh, ja, een glitterpak. Carice, pas op. Ja. Carice heeft een glitterpak. Dus, hoe zingt Anansi? Krik, krik, kraak, krik, krik, kraak. Krik, krik, kraak, krik, krik, kraak. Om iets te spullen, zonder te betalen, gaat hij naar de oude markt. Stiekem kruipt hij op een tafel. Hij lekt aan de graat van een vis. Hij knabbelt op een voentje boot. Hij kluift aan een kippenbout. Hij hapt in een gebakken banaan. En aan het tafellaken veegt hij zijn poten af. Tot diep in de nacht oefent Anansi met de muggen en de krekels. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. De muggen mogen alleen zoemen. En morgen mogen ze steken. Zoveel als ze willen. De slang is op de muziek afgekomen. Hij kronkelt op de maat alle kanten uit. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. En het konijn huppelt op en neer. Hij huppelt als een chinchirintje. Ja! En hij gaat zingen.
Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. En de volgende avond gaan ze naar het Tumba Festival. Het stadion is uitverkocht. De tribunes zitten vol vrolijke mensen. Anansi is zenuwachtig. Eindelijk wordt hij aangekondigd. Dames en heren, de laatste kandidaat van dit Tumba Festival is meneer... Het publiek probeert te raden wie die man met het masker is. Uit alle hoeken van het stadion klinkt opeens... Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Wat een gaaf ritme. En wat een goede tekst. De mensen zingen meteen mee. Ze gaan erbij staan. Ze klappen. Nee. En ze springen. En ze dansen. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. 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 Het hele stadion deint en golft. Iedereen wil in beweging blijven. Niet te worden gestoken. Overal zoemen steekmuggen. Het lied gaat door. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak. Kriek, kriek, kraak. 5, 10, 20 minuten lang. Dan klinkt er een stem door de microfoon. Het Tumba Festival is gewonnen door meneer... Het publiek klapt. En het publiek zwaait. En blijft springen. Zo vlug dat de muggen niemand meer kunnen steken. Met volle buiken vliegen de muggen weg. Anansi zwaait ze na en doet zijn masker af. Iedereen ziet wie meneer Kriekriekrak is. Uit de luidsprekers schalt weer het lied. Ja, krekels. Daar zijn de krekels. Goed gezien. Er is al een bandje van gemaakt. Met carnaval hoor je het lied overal. Meneer Kriekriekrak rijdt mee in de optocht. De krekels luisteren in de struiken. De muggen slapen hun roes uit. Met carnaval is er voor hen niets te doen. Iedereen zingt en danst vanzelf. En hoe zingen en dansen ze? Kriek, kriek, kraak, kriek, kriek, kraak.